Het is gebruiksvriendelijk, veilig en heeft verschillende handige functies voor zowel particuliere als zakelijke klanten. Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat spanning een negatieve impact heeft op ons toerisme. De Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten heeft gisteren gemeld dat de economische vooruitzichten voor 2075 wijzen op aanhoudende groei in zowel Curaçao als Sint Maarten. Dus de groei blijft. Volgens de meest recente ramingen van de bank zijn beide economieën positief het jaar 2025 begonnen, voornamelijk dankzij het toerisme. Maar de vooruitzichten zijn kwetsbaar door een verslechterend wereldwijd klimaat en toenemende onzekerheden. Daarbij worden vooral de recente geopolitieke ontwikkelingen genoemd, de spanningen tussen Amerika en Venezuela. Dat allemaal bij elkaar leidt ertoe dat de groei wat gematigder zal zijn. Dus in 2024 hadden we een groei van 5%. Dat wordt nu verwacht naar 3,4 in 2025 en 2,4 in 2026. FKP presenteert Mika's Award. En dat is een heel ambitieus programma dat de woningbouwvereniging gisteren samen met het ministerie van VVRP aan de regering van Curaçao heeft aangeboden. Volgens de directeur van FKP, Arthur Kon, vormt dit document de basis voor de structurele hervorming van de volkshuisvesting op het eiland. Er zullen veel meer woningen komen, maar er zal ook geld mee worden verdiend. Het is een grote investering van bijna $500 miljoen, maar er komen heel veel structurele inkomsten terug. Ook het netto-resultaat moet over een lange periode veel geld opleveren. Het levert veel meer banen op voor mensen. En belangrijk, er komen veel meer huizen voor mensen die een huis zoeken. Reli Bart blijft voorlopig vast. Dat schrijft de Extra vandaag. Gisteren vond in Nederland de proforma zitting plaats van de gedetineerde Reli Bart. Hij zit vast in verband met de zaak rond de liquidatie van journalist Peter R. de Vries. De advocaat van Bart verzocht om schorsing van de voorlopige hechtenis van zijn cliënt. Volgens de advocaat is er niets nieuws toegevoegd aan het dossier en zijn de feiten die tot nu toe tegen zijn cliënt zijn ingebracht geen zware beschuldigingen en niet concreet. Het Openbaar Ministerie wil eigenlijk dat hij vast blijft zitten en ook de rechter is daarmee akkoord gegaan. Die ziet geen redenen om hem voorlopig vrij te laten. Advocato Nuto in hoger beroep. Dat gaat over Irvin Nuto Wawoe. Op 23 september heeft rechter Paul Waarts levenslang opgelegd aan Wawoe. En de advocaten hebben nu gezegd dat ze in hoger beroep gaan. Advocaat meester Alicia Blonk die zegt dat de beslissing niet correct is en heeft hoger beroep ingesteld. Ze noemt het vonnis zelfs absurd. Ze verklaarde verder dat haar cliënt in meerdere beschuldigingen werd vrijgesproken en dat nergens is uitgelegd hoe men tot de conclusie van alle zaken komt. En ze zegt dat er een grote kans is dat in hoger beroep de uitspraak anders zal worden. De regering kiest nieuwe route voor Curaçao Zoo. Volgens de minister van Volksgezondheid, Milieu en Natuur, Javier Silvania, is de directie en het volledige personeel van de Curaçao Zoo Foundation erover geïnformeerd dat de beheersovereenkomst met de organisatie op 4 november zal eindigen en niet verlengd zal worden. Volgens de minister is uit onderzoek vastgesteld dat er in de afgelopen 5 jaar sprake was van tekortkomingen in het beheer, het feit dat het dierenpark niet altijd open was, gebrek aan onderhoud en dat er bij meer dan 1 gelegenheid sprake was van nalatigheid op het gebied van dierenwelzijn. Daarom wil de regering een nieuwe koers varen en willen ze afscheid nemen van de samenwerking met de huidige directie. Die is het er niet over eens en wil snel een gesprek met de minister. Defensie verkoopt 9 woningen. Het Rijksvastgoedbedrijf begint opnieuw met de verkoop van overtollige defensiewoningen op Curaçao. In 2015 besloot Defensie al om 100 woningen op Curaçao en Curaçao af te stoten. Vorig jaar werd besloten om ook de laatste 60 defensiewoningen te verkopen. En momenteel worden 9 woningen in de wijk Kwartje te koop aangeboden.
Het gaat om woningen in de Caia Garadu en in Caia Gefion. De huizen hebben 3 tot 4 slaapkamers en op 21 en 28 november vindt er een vrijwillige openbare veiling plaats. Minder zicht op de weg, dat komt van onze fotografen. Die zagen dat bij de Caminda José C. Antonia er een boomtak over de weg hangt. Die is afgebroken en naar beneden hangt. Dit zorgt ervoor dat voertuigen die vanuit het tankstation Vandis in de richting van Santa Barbara rijden, naar de andere weghelft moeten uitwijken om te kunnen passeren. Het is een gevaarlijke situatie, aangezien de tak elk moment volledig naar beneden kan komen. Laten we hopen dat er snel iets mee gebeurt. Wij gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Bida te mobilier. Ibo merece maneira mais fácil para atender bo assunto na bancário. Com a app novo de Banco de Caribe, turcosta na bo alcance. Login fácil, hace transferência rápido e bo saldo sempre na mão. Tur tem solo aplicação. Descargue voor de App Store of Google Play, registrar em diz algum passo e começar a explorar a world. Rápido, seguro e desenhar para quadra com boa necessidade. Banco de Caribe. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. We beginnen met een eerbetoon aan Oswin Chinbihilia. Stichting Museo Tula bracht gisteren een eerbetoon aan de zanger. Dit vond plaats in het kader van de viering van de Week van de Cultuur, de Semana di Cultura. Het thema van dit jaar is ons muzikale erfgoed. En Stichting Museo Tula wilde hieraan bijdragen met een eerbetoon aan Dr. Oswin Chinbihilia. Hij heeft vele jaren zijn kracht gebruikt om het volk bewust te maken. En hij werd geëerd als componist, troubadour en patriot. Geboren uit Curaçao en heeft een groot deel van zijn leven bijgedragen aan de vooruitgang van ons land. Mooi. Dan de Honor Fight League. Gisteren vond er een persconferentie plaats waar de organisatoren en atleten die in actie zullen komen tijdens de 6e editie van de Honor Fight League het woord voerden. Voor organisator Gideon Jonker is het een grote kans om vechters van naam naar dit evenement te brengen. Hij is trots op de groei van de Honor Fight League. Andy Semeleer en Brian Hoy zijn 2 Curaçao-vechters die in actie zullen komen. Maar ook uit Curaçao komen een paar goede vechters. John Granville, Chris Elliott en Kenau Ureskin. Het wordt een mooi gevecht en men hoopt op veel publiek. Werkzaamheden aan de Santa Rossaweg. Minister Charles Cooper en de dienst Openbare Werken hebben aangekondigd dat binnenkort werkzaamheden zullen starten aan een deel van de Santa Rossaweg. Deze werkzaamheden zijn nodig om de infrastructuur te verbeteren en de veiligheid en toegankelijkheid van de weg te garanderen. De Santa Rossaweg is een van de belangrijke verkeersaders van Curaçao. En om bewoners en geïnteresseerden te informeren over het project en de duur en de impact, wordt op 2 oktober in wijkcentrum Santa Rosa tussen 6 en 8 een informatiebijeenkomst gehouden. Un Smile pa Curaçao in Parera, dat gaat over het jaarlijkse evenement Un Smile pa Curaçao. Dit jaar zal het plaatsvinden in de wijk Parera. Het is een samenwerking tussen de Curaçaose Mondhygiënistenvereniging, Stichting Help de Schoolkinderen van Curaçao en Zuleika Pineda Brandau.
Het doel is om zoveel mogelijk kinderen in de leeftijd van 0 tot 18 jaar gratis mondzorgverlichting te geven, gevolgd door een tandheelkundige controle. De organisatie hoopt dit jaar zo'n 500 kinderen te mogen verwelkomen. En die komen uit Parera, maar er zijn ook busroutes opgezet om de kinderen uit verschillende buurten te laten komen, zoals Steenrijk, Punda, Scharlo, Dominguito, Janwee en Koraalspecht. En dan gaan we nog naar internationaal nieuws, want president Nicolás Maduro van Venezuela heeft een militaire dokterstitel ontvangen. En dat te midden van de spanningen met de Amerikaanse oorlogsschepen. Met een rode baret, vergelijkbaar met die van de overleden Hugo Chavez, een medaille en een zwarte toga, ontving de Venezolaanse president Maduro dinsdag een doctor honoris causa in veiligheidskwesties. En die was toegekend door een militaire universiteit. Hij kreeg dit op het moment dat er al 6 weken Amerikaanse oorlogsschepen in het Caribisch gebied zijn ingezet. Hij verklaarde zich zeer strijdbaar te zijn en hij gaf ook een masterclass in een auditorium van de Bolivariaanse Militaire Universiteit. Dat is een van de 12 militaire academies van het land. Hij bekritiseerde de beschuldigingen van de Amerikaanse minister van Buitenlandse Zaken Marco Rubio, die Venezolaanse militairen in verband bracht met vermeende drugskartels. Met zijn onfatsoen en immoraliteit heeft hij gezegd dat de kazernes van Venezuela het epicentrum zijn van drugshandel. Hij zegt dat hij opkomt voor het moreel van onze soldaten en verwerpt de beschuldigingen van Rubio. Wij zijn afgekomen aan het einde van deze uitzending. Morgen zijn we er weer en ik hoop u ook. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.